Ja, vandaag stond de verdachte voor de rechter. Bij de rechtbank in Den Bosch staat onze verslaggever Meike de Jong. Ja, Meike, 25 jaar, dat is een flinke strafeis. Ja, dat is een flink hoge strafeis inderdaad, Cindy. Maar justitie denkt daadwerkelijk ook echt nu een goede zaak te hebben tegen deze verdachte. Er is veel DNA-materiaal gevonden op verschillende plekken van deze verdachte. En ook zijn er veel getuigenverklaringen van mensen die hem op verschillende momenten, tijdens de dagen dat hij die daden pleegde, ook gezien hebben. En dus ook zeker weten dat hij daar was. En daarnaast zijn er nog een aantal andere zaken die erg hebben meegewogen voor officier van justitie. Wat er in elk geval aan de hand is, is dat meneer al een behoorlijk strafblad heeft, waarbij de feiten steeds ernstiger worden. Hij is in 2007 nog veroordeeld voor een ernstige bedreiging met behulp van een wapen. En daarnaast speelt dat hij niet heeft meegewerkt aan een onderzoek naar zijn persoonlijkheid. Zodat we ook geen idee hebben hoe hij in elkaar zit en hoe groot de kans op herhaling is. Nou, dat maakt dat de maatschappij zo lang mogelijk tegen deze meneer beschermd moet worden. Vandaar de eis van 25 jaar gevangenisstraf. Dan was hij zelf aanwezig. Heeft hij iets gezegd? Heeft hij gereageerd? Ja, vrij snel. In het begin al meteen zei hij, ik ben onschuldig. In een spuit. En daarnaast kwam er een beetje een dubbel beeld naar boven tijdens de zitting. Want hij wilde zich ook nog beroepen op zijn zwijgrecht. Hij wilde niks zeggen. Heeft ook niet meegewerkt aan allerlei onderzoeken. Maar vervolgens gaf hij toch nog stiekem af en toe al wat antwoord. Maar dat maakte veel meer juist onduidelijk dan dat er überhaupt meer een beeld van hem werd gemaakt. En los daarvan, tijdens de daden die hij gepleegd zou hebben, liet hij ook een beetje een dubbel beeld zien. Aan de ene kant heel meedogenloos ging hij te werk. Maar soms ook wel weer met heel veel mededogen, inlevingsvermogen naar zijn slachtoffers. Dat hij zei, sorry dat ik dit doe, maar ik heb gewoon geld nodig. Nou, waren er ook nabestaanden van de doodgeschoten Theo Kuipers. Die hebben ook iets gezegd, toch? Dat klopt inderdaad. Ze hebben ook zelf iets voorgedragen. De dochter van Theo Kuipers heeft een tekst voorgedragen. En vertelt hoe zij deze jaren zeg maar, nu op dit moment aan het doorkomen zijn. Hoe zwaar het is. Zij las bijvoorbeeld voor. De vraag waarom speelt altijd maar door onze gedachten. Mijn man is mijn leven ontnomen. Is mij ontnomen, maar mijn leven is mij ook ontnomen. Zo zegt de weduwe van Theo Kuipers. Maar ook mijn kinderen en mijn kleinkinderen kunnen hier niet meer zijn. Zo werd er verteld door de dochter van Theo Kuipers namens de vrouw van. Wij kunnen eigenlijk gewoon op dit moment niet verder met ons leven. We zijn kapot gemaakt. Onze boerderij is er niet meer. Eigenlijk is er niks meer over. Dus heel veel emoties wat dat betreft. En dat is misschien ook wel terecht. Ja, over 2 weken uitspraak, toch? Ja, dat is ook wel een saillant detail. Want de verdachte zei ook dat hij erg uitkeek naar 10 april. Want hij denkt, en hij zei ook hardop, dat hij dacht dat hij dan wel weer naar huis mocht. We zullen het allemaal mee gaan maken en zien. Dankjewel, Meike de Jong vanuit Den Bosch.